Hallo, ik ben Tweet, Lindsay en ja, vandaag is je nog laten zien van mijn juwelen en ja, niet aan mijn haar, want ja, het was niet 1 minuut, wel zijn van de dingen, dat is wel even in één keer hard erin, dus even, nou ja, ik ben toch blij dat alles binnenweg niet, dus dan denk ik, ja, het kan mij niet, dus het gaat wel niet lukken. Maar in één keer werd mijn haar kleedjes. Nou, dus ik zei van, oh nee. En nu is mijn haar zo warm, maar ik ga het zo laten zodat het... Maar ja, het interessante is mijn juweeldoosjes. En ik ga het aan jullie laten zien. En ik ga niet mijn juwelen, maar van mijn zus en van mij. Maar mijn zus heeft een beetje, eigenlijk hebben wij allebei meeste, want zij geeft juwelen aan mij en zo. Maar ik ga het nu laten zien en ik ga ze ook staan sorteren straks en dat ga ik ook weer aan je laten zien. Het eerste, dit horloge. Jullie denken, waarom zit een kapot horloge in je tijd? Maar ik heb het bij wel, maar ik wou dit ook losmaken, want ik had niet altijd tijd, want ik ga er zo een kettingje van maken. Een zelfgemaakte ketting met een uur. En ik dacht zo, jee, het zal wel heel fijn zijn. Ik cool zijn een ketting wel aan te maken, dus ik dacht zo, ik doe het hier, ik ga het een uurtje zijn maken. En het is nog een klok die werkt. Als je het niet ziet, ja, dan heb je niet te zien. Dan een paar van mij en een paar van mijn zus, maar ik ga hem verdelen. Zijn deze neongroene oorbellen. En ja, een paar van mij en een paar van mijn zussen. Ik ga voor de Portugese voetbalplan tegen mij en mijn zussen allemaal naar de winkel. En we hebben deze oorbellen toen daar kost men zag zo grote boodschap oorbel. Dus ik dacht zo, ja, die passen wel goed bij mij en die kleren. Maar ik had ze nog maar 1 keer aangedaan en dan ging het niet meer. Dus ja, ik dacht zo, whatever. Maar nu heb ik er niet meer whatever aan. Als mijn camera soms staat, dan ga ik aan mijn camera zetten. Het lijkt dat ik make-up aan heb, maar ik heb geen make-up aan, oké? En dan heb ik van mijn zus. Oeps, deze heb ik niet gekregen. Dus ik gekocht in de Bruin. In de bedje, want ik weet, want dat is een heel leuk winkel. Ik ging daar shoppen en het is zo met sieraad, steentjes en zo'n dingen hier aanhangen. Voor een bedje is dat een plein. Een balletje. En een ster. En hier hangt ook nog een balletje, maar die is weg. En een groot hartje en een klein beetje. Dus die dacht ik, waarom ga ik dat niet? En dat is heel mooi voor mijn kleren, denk ik. Zo. Ik kan niet altijd hier aandagen. Dus die dan. Dan heb ik dan shampoo van mijn zus. Een haarspeld voor als ik wakker word, ik en dan kom ik zo iets spoeltje met mijn haar of zo, dat ik doen. Dan een sleutelhanger over mijn zus, weet je wat ik erin doe. Dan heeft mijn zus deze 2 mooie bruine oorbellen. Ik ga vragen of ik die mag hebben, past die bij mij? Ja, ik ga vragen of ik die mag hebben. Die vind ik heel mooi. Het is bruin. Nu dat ik zo goed, ga die ook wel nemen. En dan wat voor carnaval. Zo. Ik pikketten en het jaar. Ik denk niet dat ik die ooit kan ja. Maar dus ja. Het is zo met grijs. Het is zo grijs. Met grijs. Het is wel sweet die zijn al kleuren. En dan
Dan is er nog zo een grote ronde oorbel. Ik had ook denk ik voor jullie zeg maar voor doen zo. En dan een blauwe mooie ring. En dan gaan we even mooi schijnen. Dan heb ik die gaan opnemen. Die mooie bruine. Toch niet, want die is denk ik druk. Twee bruine oren. En ik vind ze heel mooi door dat plafondje en zadje. Dan jetzt die terug gaat doen. Zo zie je deze twee oren. Die ik zo aandoen. Vind ik heel fijn. En het is zo, ik zal eentje nemen maar het niet weg is. Oh nee, die zijn niet weg, het zijn de kleurtjes. Zo, blauw, grijs, blauw, blauw, grijs. Dat vind ik ook heel mooi. En dan nog zo'n ketting, de automaat heeft die met vissen winnen. Het is zo'n een kettingmaat, die ga ik nemen. Dan heb ik deze ketting weer, dan hang het zo'n breed. Dan heb ik gewoon nog 2 cent. Dan heb ik een armband, maar die is van mijn zus Lilla. Wauw, dat is maar, ja. Zo helemaal bruin. Ik heb een misschien een tekeningetje aan die schrijven kristalletjes, misschien metaal. Maar ja, ik ga het wel een duurtje of zo. Als ik een duurtje of zo doe, ga ik het al aan jullie laten weten. Dan heb ik deze twee leuke groene oorbellen. Vind ik heel mooi. Ik heb dat ook aangemaakt zoals ze zegt van niet weer. Dan is er dit vlinderoorbeltje, maar die is toch ook anders. Dan is er deze nog strikske en dan is er deze nog oorbel van mijn zus. Een klein bolletje, een mooie rode roos. Een mooie grote diamant. Een hartje. En deze is dan bij mij. En die moet je aan de post hangen. Maar deze ga ik op dit moment denk ik niet aan doen, want het is voor de zomer. Misschien een armbandje, want het is voor op je voetpols te hangen. En dit is zo'n heel mooi bloemetje. Dit is wel een pakje van hier. Daar ga ik nu die kant klappen. En daar zitten de meeste wieltjes in. En dan nog steeds. Dus eentje is dit maar ja. Dus dan gaan we wachten. Maar als eerste ga ik ook die nemen van deze twee grote ogen. Nee, wacht, ik ga ze in een andere zoals, want daar gaat het niet echt gaan, oké?